Goedemorgen mensen. Vanmorgen kom ik wil me voorstellen aan de gemeenschap in Patten. Ik is oma Mickey. Ik is oma van 67 years old. Je weet, ik heb vier kleinkinderen en één dochter. Maar je weet, die dochter woont net in Rugzijne. Ik doe alles aan mijn vermogen, maar ze wil niet in Rugzijne. Dan wil ik een dag weer voor wat maken we samen moeten doen aan jullie dochter. Ik kan niet zo, ik leef kijken. En dan is het lastig. Huh? Maar ik was ook heel slecht naar ma. Ik was ook niet naar ma niet. Oh my god, oma. Wat als ik een dag spreek? Nou, wat wordt van je? Echt moeder, wat wordt van je? Ik vind het zo jammer, ik kan niet meer slapen, die Arie. Maar echt moeder, wat ben je ma? Ik ben wat er niet met die Arie. Dan ga je naar opa niet. Nachtje. Mami, ma. Huh? Oma, ik kan doen. Ja? Wat zei je? Ik kan doen. Ik ben